Dames en heren, mag ik heel even uw aandacht voor onze drummer? Want we hadden net met het avondeten, begon hij in één keer te klagen van... Oh jongens, ik zit daar helemaal alleen in het hoekje en bijna niemand ziet mij staan of zitten. En, zwaai even met z'n allen naar de drummer, dames en heren. Geef hem een groot applaus. Misschien is het wel even leuk als je gaat staan, dan kan iedereen je goed zien. Kom maar even naar voren. Kom maar Nout, kom maar. Bye.